Telestuurdirecteur Mike Antonius is de nieuwe voorzitter van de Kanto. Hij is gistermiddag bij acclamatie gekozen op de laatste dag van de 39e jaarlijkse algemene vergadering van de Caribische Organisatie voor Telecomproviders en ICT-organisaties. Op programma stonden ook verkiezingen voor een nieuw bestuur. Antonius was in het vorig bestuur ondervoorzitter en geeft tegenover onze redactie aan dankbaar te zijn om gekozen te zijn om een organisatie als de Kanto te mogen leiden. Waarbij de leden van de Kanto unaniem mij hebben gekozen als voorzitter voor de Kanto. Welke plannen heeft u allemaal? Want ik weet, u heeft ideeën zat. Want ik hoorde Ferranto daarnet, u heeft ideeën zat. In welke richting zal u de Kanto de komende 5 jaar insturen? Nou, mijn termijn is 2 jaar. En in de komende 2 jaren zal ik sowieso digital transformation primair op de agenda hebben. Ook voor binnen de organisatie. Dat wij ook verder gaan werken aan digitale transformatie. Kijk, ik ben iemand die van focus houdt. Ik ben niet iemand van lip service. Ik ben iemand van high execution. Dus ik zal daar ook in wat ik eigenlijk binnen Telestuur ook al doe. Naar ook binnen de regio gaan toepassen. Naar zeggen van Antonius is Kanto een organisatie die zich voornamelijk sterk maakt voor organisaties in de telecom- en de ICT-wereld. Om ervoor te zorgen dat de digitale kloof tussen het Caribisch gebied en de rest van de wereld verkleind wordt, moeten landen ervoor zorgen dat zij hun samenlevingen meenemen in het geheel. Want regionaal zijn wij aan het werken om niet alleen telecommunicatiediensten te leveren, maar om de digitale gap die er is binnen Caribische landen, om een bijdrage te leveren om die digitale gap te verkleinen. En om onze samenlevingen te informeren over de digitale economie, zodat zij ook in die digitale economie aan mee kunnen doen om te voorkomen dat ze uitgesloten worden. Want we leven in een digitaal tijdperk en everything is going digital. Ik wil je vraag zo beantwoorden. Ik denk dat wij, die een voorroederrol spelen in telecom, in ICT, dat het onze taak is om onze samenleving mee te trekken. Het is niet zozeer een vraag van hoe ver ze zijn, maar het is een vraag van we moeten ze meetrekken. Want we should leave no one behind. De Telestuurdirecteur is de mening toegedaan dat als er niemand achter moet blijven, de bedrijven die een voortrekkersrol hebben ervoor moeten zorgen dat zij ook de ouderen klaarstomen om met de tijd mee te gaan. Het nieuwe Kanto-bestuur bestaat verder uit ondervoorzitter Del Rio Newman en penningmeester Gerard Cooper.